Rustig tikken, kom maar. Hoog tempo dames. In de voorhand. Samen, handen uit elkaar liepen. Hoog tempo, Lekker zwaar, goed gelopen. Aniek, hoe lang hebben we nog? Schijt, hoe lang hebben we nog? Jullie spelen vandaag D4 tegen D5. D5, ja. Gaan jullie winnen? Ik denk dat wij gaan winnen. We hebben net een uitgebreide briefing gehad. De meiden zijn er in ieder geval klaar voor. Ze hebben gisteren zo'n Sinterklaasavond gehad, surpriseavond. En dat betekent dat ze vol zitten met pepernoten. Dus ik denk dat het goed moet gaan. Het is vrij koud, hè? Er komt nog sneeuw vandaag. Ja, maar niet nu. Niet nu. En dat is goed, hè? Want dan moeten ze blijven werken om warm te blijven. Dus koude handjes zie je het niet zien. De belangrijke spits? De belangrijke spits? Nou, we hebben er een paar. Maar Sophie daar met die groene sjaal, dat is onze spits. Dat is onze goalgetter. En we hebben ook een paar hardwerkende spitsen. Josephine. Die is... Staat ze? Ik kan wel niet vinden. Maar goed, ja, die staat erachter en dat is iemand die is technisch wel goed en die kan ook wel goed de bal erin krijgen. En jullie hebben vast ook een goede keepster. We hebben een goede keepster, Emma. Emma die gaat alle ballen uit het doel houden vandaag. Heel goed. Goedemorgen, hoe gaat het met je hand? Goed. Ik heb daar eigenlijk geen blessure aan. Ik heb een blessure aan mijn hamstring. Oh, ze zeiden net aan je hand. Ja, de hamstring zit heel ergens anders. Ja. Oké, nou en ga je wel alle ballen uit het doel houden vandaag? Ja, ik hoop het. Nou, heel veel succes. En van welk team is zij? Ben je van D5? Ja, ik ben van de AD5. En de naam? En hoe heet je? Femke. Oké, nou heel veel succes. Ja. Doei. Ik ben Wart en ik ben coach van de D5. Goedemorgen, het is erg fris hier. Ja, dat kun je stellen. Ja. Zijn de spieren goed opgewarmd? Ja, we hebben een goede warming-up gedaan en we zijn bijna klaar voor de wedstrijd. Hebben jullie al eerder tegen D4 gespeeld? Ja, de eerste wedstrijd was voor ons uit. Eigenlijk een thuis. Nou, heel veel succes. Ja, dankjewel. Weet je nog gezegd dat kijk, als we de bal hadden, deden we dat niet. Voor jou maatje. Oké, Roos, goed zo, ga maar! Lauren, kom mee op hier naar je man toe, hè? Sarah, zo maar door. Simone! Kom maar door, Fleur. Schum maar door, neem het erin.
Kom op, Milou, kom op, Milou. Goed, Roos, prima. Kom die bal! Sla, Thomas. Kom weg! Oké, lopen Milou! Naar buiten, naar buiten. Laat hem lopen. Wat wacht je daar niet? Kom op, meiden. Bal. Ja. Kom op. Kom, Coco, nog een keer. Kijk, Milou lopen! Ja, kom op. Alle tijd, alle tijd. Goed zo, Vicky. Ja. Achter de bal. Zak. Roos terug, middenveld terug. Kom publiek naar binnen. Kom maar lopen! Kom maar, Vicky, pak hem! Laat je mij, Roos. Rustig, rustig, Kom rustig. nog door! Kom nog door! Dat willen we zien. Goed, Lauren. Lauren is een goeie. Lauren. Is een goeie. Agressie op het veld terug. Dat liggen en schuift door. Ga door! Boem! Jammer! Beide. En we gaan Rielle, laat gaan, laat gaan. Pak de rust, pak de rust. Goed zo. Beetje aan, Maria. Beetje aan. Ja, want Emma doet hem alleen maar door omdat hij buiten de Sarah, cirkel Sarah. is. En ook weer terug, hè. Maria stond helemaal vrij. Wel een beetje zo.